Wat gebeurt er vandaag hier allemaal? Nou, we hebben vandaag een vertaalwedstrijd, Grieks en Latijn, voor alle leerlingen van de 5e klas gymnasium in Zeeland. Dus alle scholen konden zich daarop inschrijven en een groot aantal scholen heeft dat ook gedaan. En die zijn hier nu allemaal aanwezig om een hele dag mee te maken met lezingen, workshops. Een aantal mensen van de Universiteit Leiden komt workshops geven. Ze doen een vertaling, ze maken een vertaling als wedstrijd. En lezingen en we sluiten af met een opvoering van de Medea, dus een echte Griekse tragedie. En waarom is dit georganiseerd? Nou, we hebben dat eigenlijk gedaan omdat we het sowieso heel leuk vinden om met onze leerlingen die toch vaak wat extra's doen, vaak op scholengemeenschappen extra lessen volgen om Grieks en Latijn te doen, ook eens wat extra's voor hen te doen. En ja, wij zijn toch als kleine scholen allemaal wel eens een beetje bang voor de positie van Grieks en Latijn. Vaak kleine klassen. En nou, we hopen eigenlijk onze leerlingen enthousiast te maken en aan mensen te laten zien dat Grieks en Latijn heel leuk is. En dat we heel veel jonge mensen zich nog steeds ermee bezighouden. En dat we zo heel veel meer leerlingen voor ons groepje kunnen, bij onze club kunnen halen om ons vak te kunnen laten bestaan. Op welke school zit je? Ik zit op het Studentcollege. En wat vind je ervan dat er zo'n vertaalwedstrijd georganiseerd is? Nou, ik vind het wel leuk, want vroeger hoorden we ook al dat kinderen echt naar vertaalwedstrijden gingen en ook echt naar Italië zelf. Dus ja, tegenwoordig hoorden we er niks meer van. Dus ik vond het wel leuk dat we nou op deze school wel een vertaalwedstrijd doen. En is het ook leuk om kennis te maken met de andere leerlingen? Ja, dat is ook wel leuk, want dan hoor je ook hoe hun echt in de lessen zitten en hoe hun vertalen. En wat stond er precies in de tekst die je net moest vertalen? Nou, het ging over het moord over het nageslacht. En dan, ja, dan werd er dus beweerd dat iemand zijn zoon had vermoord. Dus ja. En was het moeilijk? Moeilijk niet echt, soms wel lastig. Maar dit jaar hebben we ook Euripides vertaald. En dit was ook zelf nog een tekst van Euripides. Dus je wist wel hoe het moest. En wat is Euripides precies? Euripides, dat is een schrijver en die heeft allemaal boeken geschreven.